Hallo Big Legion en welkom bij een nieuwe part van Homefront The Revolution. Geweldig uitgesproken. We gaan met Jack Parrish meelopen. En daar is onze Goliath. Oh, so pretty. Het is echt gewoon cool om hem te zien hier in de subway. Dat is echt gewoon fucking awesome. Oh man, look at this thing. Hey, this is where the tide turns, people. Zo fijn dat de subtitles ook van die mevrouw die er gewoon random achter staat gaat. In plaats van over Jack en hem. How's it coming together, kiddo? It's not like fixing a seeker. Weeks. It could take me weeks. We hebben geen weken. On, don't be like that. The damage it took getting back here has fritzed things. The remote link keeps crashing. The targeting system is screwed. Still, I think the turret's online. Brady, want to fire a test shot? Jawel. This is gonna kick ass. Punch it. Okay. Heather, I knew you could do it. Maakt dit niet heel veel geluid? No, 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 no. This is not good. The damn surge keeps burning everything out, including our grid. Parrish, we're not gonna get this ready in time. Heather, you got this. I wouldn't have trusted anybody else. Dat was niet zo best. Maar maakt het sowieso niet een helemaal een kabaal dat de KPA gelijk weet dat we hier in de subway zitten. Het zal wel. Geen vraag stellen. We capture that and we'll be in range of the trial. Oké. Dus we moeten een ding in dingen. Lombard. Ding is. Lombard, dat was het. Heather will join you as soon as the Goliath is running again, right? Helemaal prima. Dus we hebben nou een nieuwe missie. We gaan naar een nieuw gebied toe. Lombard. En ik ben benieuwd wat dat gebied is. En hoe het eruit ziet. Ja. Oh. Fucking great. Welke die hier rechts voor mij ligt? Of die... Ja, die. Ja, oh, we hebben een gasmasker op. Dat was heel mooi Nederlands met een Duits accent. Hoi, daar zijn we dan in Gasland. Deze game wordt nog gewoon bijna Battlefield en een half met gasmaskers en een warzone en. Norse dust the district back in 27 when it looked like we take the city. Killed hundreds of us. The stuff can still burn your lungs if you kick it up. Oh, gezellig. Upload the location of the target stronghold to your phone. Once you capture and Heather fixes a Goliath, she'll come and join you. Good luck. Oké, eens even Lombard verkennen dan. Allee, Lombard is dus helemaal links. Duidelijk. Niet heel groot. Op zich goed nieuws. We gaan eerst even die transceiver activeren. Zodat we kunnen zien waar crossmotoren zijn, stashes en weet ik dan wat. En daarna gaan we eerst nog even langs deze transceiver en dan daar naartoe. Maar het ziet er gezellig uit. Beetje gelig. Dat is het eigenlijk wel. Het is meer Simpsons land eigenlijk. Ik ben benieuwd hoeveel KPA hier rondlopen. We hebben in ieder geval een sniper, bitch. Die man ging niet dood door mijn crossbow. Volgens mij, nou kan die man mij wel zien. Waarom kan ik hem niet hitten? Oké, ik geef het hem op. Af en toe werkt het volgens mij met die crossbow niet helemaal optimaal. Omdat het, oh god trouwens. Omdat het wel een soort bullet drop heeft. Of arrow drop in ieder geval eigenlijk. Maar je weet die niet precies. En af en toe is die heel lastig in te schatten. Is het over een belachelijke range, is het best klein. Maar van dichtbij juist best veel. Voor als dat logisch klinkt. Het werkt gewoon niet helemaal optimaal, laten we het aanbouwen. Niet altijd even duidelijk. Misschien moet ik er ook een ecoscope op gooien in plaats van een holosight. Maar... Daar sta ik er geen zak van. Ik wil hier naar binnen. Maar kunnen we hier weer opklimmen. Yep. Het ziet wel heel vet uit trouwens. Heel stoffig met dat gele spul. Tenminste. Oh. Dan maar op die manier. Maar ja, ik vind dat best wel awesome eigenlijk. Dat alles bedekt is in de gele laag. De vraag is nu alleen. Hoe komen wij aan die overkant? Ik kan wel gaan springen, maar dan moeten we dat platform naar boven hebben. En hoe gaan we dat platform activeren?
Dat is een goede vraag. Onze telefoon ging af voor een of andere stash of zo, denk ik. Hierbij een junkbox. Is de stroom aan? Nee, waarschijnlijk. Of misschien wel trouwens, dat ik hier op een knopje kan rachen ergens. We hebben wel heel veel componenten en allemaal... Nee, dat zijn gewoon mijn items trouwens. Ik neem aan dat we een hacktool moeten gebruiken ergens. Maar de vraag is waar. Die kabel gaat naar boven toe. En ik weet niet of die aanstaat. Maar we gaan gewoon even naar boven toe. Ja, hier hebben we gewoon een knopje. Oké. Helemaal prima. Gewoon een knopje. Niks geen hacktool moeten gebruiken. Helemaal perfect. Gaan we hacken. Mooie hacksysteem. Oh. Ik had hem bijna in één keer, man. Ging niet helemaal lekker. We hebben in ieder geval een boo hier. Ik blijf het gewoon een boo noemen. Ik vind dat wel een leuke, fijne, handige naam eigenlijk. Een boo. Het is gewoon duidelijk base of operations. Daar kun je gewoon meerdere dingen doen. Je kunt je ammo restocken en weet ik dan wat. En dan gaan we nou even switchen naar gewoon onze LMG. Ja, helemaal prima. Eens even kijken, wat was dit? Transmit Resistance Radio Broadcast. Oké, gaan we die ook even doen. Dan hebben we het tenminste een beetje veilig hier, denk ik. Batteries, health kit, ammo. Zijn we al klaar. Het is ook best wel cool dat de locatie die je liberate, zeg maar, die wordt gelijk veranderd, zoals je ziet. Je hebt dan gelijk hier een Amerikaanse vlag op de muren eigenlijk. Ik weet niet, ik vind het op zich wel vet dat je dus echt een beetje de wereld aan het veranderen bent, zeg maar. Wel natuurlijk een beetje op kleine mate, maar het gaat erom dat er wat verandert. Het is niet gewoon simpel van, hé, dit gebied is nou voor jou, done. Ja, het ziet er iets anders uit. Zeker niet zo. Motherfucking raw. Fuck yeah. Thanks to the efforts of Parrish Heather and the boy Wonder Brain. Others work hacking the brain did the job. Way to go, Heather. Thanks, boven. Guys. But the real credit goes to Parrish and Brady. They were the ones putting their asses on the line. Kan ik hier langs? Ja, mooi. Dead without you, Heather. You know what? You have a point. Neem me nemen. Hier langs, denk ik. Voor mij is het een oud motel. Denk ik. Iets in die trant in ieder geval. Oké, okay. Ik neem aan dat wij in... Hier moeten wij... eens even kijken. Hacker ding. En dan moeten we even switchen. Ik neem aan dat we hiervoor dit ding moeten gebruiken. Het is de allereerste keer dat we hiermee gaan rijden trouwens. We hebben een detonate. Camera look aim. Change camera view. Dus je kunt ook first person. Oké. Okay. Ik neem aan dat we ergens een ding moeten hacken, zeg maar, zodat we naar binnen kunnen gaan. Het rijdt niet al te lekker. Ja, yep, die hebben we het al. Ah wel? Nee. Ik denk niet dat het werkt met deze shock drone. We moeten een explosive hebben waarschijnlijk. Ik denk niet dat het werkt, Tim. Dus gelijk al alarm. Dus even kijken, is de deur open? We moeten sowieso omlopen. Oh, wacht. Ik had via daar gewoon kunnen. Oh my fucking god, trouwens. Ik moest via die kant naar binnen. Gaat wel lekker, hè? Ach ja. Ook ik maak af en toe fouten. Hebben we het al vaker over gehad. Is het open? Nee, dacht ik al. Daar was ik al bang voor. Dan blijven we hier lekker staan. Dan ga ik even switchen naar dit. Dan gaan we dat even bouwen. Allee, oh god. Hi. Fuck jou. Oké, zijn we klaar met reloaden? Dank u. Voor mij komen die lui nog niet zo heel snel hierboven. Hoop ik. Gaan we met het autootje crossen, als dat wil. Als het goed is kan hij hier langs. Het is al heel erg leuk. Dat zeker. Ik vind first person net iets fijner rijden, denk ik. Het is gewoon iets handiger om mee te rijden.
Hier naar beneden. Oh, aan de kant. De draaicirkel van dat ding is wel een beetje crap. Dan rijden we hier weer naar boven. Oh. Ja, en detonate. Bam! Zo opent men een deur. Zo doe je dat. Kunnen we dat activeren? En als het goed is, zijn we gelijk al die KPA-lui weg. Wat ook wel handig is. Dan hebben we daar geen last meer van. En, yup, al die KPA-lui zijn gelijk weg. Perfect. Dat was echt wel leuk. En dat vind ik dus ook het leuke hieraan vergeleken met Farkers. En waarom ik dit leuke vind, beter gezegd, is omdat het zo gevarieerd is eigenlijk. Je moet alles op een andere manier doen. Maar Farker was elke keer hetzelfde. Het was eigenlijk een beetje, ja, copy-paste voor mijn gevoel. Terwijl het hierbij echt gewoon elke keer wel anders is hoe je die deur moet openen, waar je langs moet enzovoort. Dus dat vind ik het eigenlijk beter. En jullie hebben dat de vorige keer dus niet heel veel meegekregen. Omdat ik dit hele gebied al zelf heb geliberate. Maar nu krijg ik het een beetje mee. Maar we gaan nou die kant in ieder geval op. Naar die transceiver en dan naar de missie toe. Dan pak je even die crossmotor mee hier. Het is eigenlijk niet echt een crossmotor. Ik weet niet wat het is. Het lijkt eigenlijk meer op een stuntmotor dan op een crossmotor. Als ik eerlijk ben. Oh, hier langs. Eromheen. Oké. Strike point. Oh god. Hallo mensen van het minder goede KPA leven. Hier, de tunnel in. Dan hier weer langs. Voor mij is het echt wel meer een stuntmotor. Omdat je af en toe gewoon op allerlei rare plekken komt. Met die schansen dagelijke. Aha, I know. Een strike point, allemaal prima. We kunnen daar niet boven klimmen. Hallo meneer. Oké, die man is dood. Die man is ook dood. Of niet? Nou is die dood. En er is er nog een man boven ergens. Daar is die man. Waar ren jij helemaal naartoe? Oké, Stef. Ja, maar eens even. Ik heb 2 drones achter me aan. Ik kan dit niet openen, want ik heb die hacktool niet. Dat was kut. Maar kunnen we die niet openen met dit ding? Nee. Spijtig. Dat is echt spijtig. Dan kunnen we deze dus nog niet liberaten, want ik kan dit niet hacken. Ik heb die functie niet op mijn telefoon. Nou ja, pech gehad. Dan gaan we gewoon gelijk verder met de missie. Oh, hallo mensen. Je had de shotgun en ik moet reloaden. Dat is altijd super fijn. En ik kwam niet voorbij die muur. Waarom weet ik ook niet. Oké, sniper down. That's the stronghold, Brady. Aha. Just about to get the Goliath running again, so it's just down here. Oké, prima. Oh, god, secure that base for us and we're in business. Sabotage the stronghold to secure it for Heather. Dus we moeten dit overnemen, deze basis. En anders Heather blij. Oh, ik moet echt even hard healen. Er zit een duurt in mijn rug. Die LMG is echt alles wat je moet hebben eigenlijk in de game. Dat meen ik serieus. Dat ding is zo verschrikkelijk OP. Daar kun je gewoon alles mee uitmoorden. We gaan heel even reloaden voor het geval dat. Want er zal zo meteen nog wel een heavy enemy komen. Dan gaan we... Oh, kut. Er is nou echt zo'n sniper bitch. Waar is die man? Oké, bukken. Nou ja, als het goed is, kunnen we het nou wel doen. Zo gauw als je beschoten wordt, dan stopt dit. Maar als het lukt... Oké, dat schudde echt fucking lekker. Nog een keer healen. Jesus Christ. Maar als je dus beschoten wordt, zoals je ziet, dan is die pressure level weer op 0. Dus soms kun je het net redden om het op 100 te krijgen. Kut, dat bewoog ik zelf. Dat is niet zo slim voor mij. Ik bewoog helemaal niet snel zelf trouwens. Dat is weer een fucking sniper.
Vanaf waar? Nog steeds ergens vanaf daar. Daar, motherfucker. Eindelijk. Dat was dus nog een sniper, biatch. Nou, hopelijk lukt het nu eindelijk om op 100% te krijgen. En dan zijn we klaar. Dat is dan de missie. Dingen die je normaal een beetje doet in freeroll. Maar dit blijft er fucking vet uitzien. Vind ik, die explosie en shit. Nice. Mooi. Dat is gelukt. Oh. Hoe de fuck ben ik opeens dood? Hoe de fuck ben ik opeens dood? Maar ik heb wel cash gekregen en KPA points. En we hebben een nieuwe missie. Oké. Okay. What the fuck, game? Oh my god, what the fuck. Echt, what the fuck gebeurde daar? Nou ja, we gaan in ieder geval met Heather praten. En dan moeten we hier naar binnen toe. Deurtje open. Hallo. Nee, zeker niet. Ik ging zelfs dood. We need to secure the area. Check for weapons, ammo, anything that we can use. I need to set up signal coverage for the Goliath. Okay. I swear I spent more time at the keyboard than I did before the damn war. Wat is de bedoeling dan? Dat we overal radars neerflikkeren, zeg maar, zodat die Goliath overal fatsoenlijk kan rijden, zeg maar? Zodat we overal verbinding hebben, beter gezegd? Of wat is de bedoeling? Oké. Dat should even the odds a little when we storm Independence Hall. Mm-hmm. Oké. On to phase 2. Ja, brand los. So the Norks use flying drones to patrol the red zones. We call them dusters because they drop this gas. Stuff is fucking evil. If we don't want them being used against us when we attack Indy Hall, we're gonna need to take out all of the launch sites around the city. Wil je stoppen met heen en weer bewegen? Ik ga gewoon op afstand staan. Guarded, loop maar door mijn deel heen. I'll drive the Goliath from here and back you up. Be a good way to test the systems. Just be careful with her, please. Okay. Okay. Geweldig plan. I'm sending the launcher locations to your phone and bringing the Goliath online. Let's get this done. Okay, now I've prima. We moeten dusters kapot gaan maken. I've got control of the turret. Let's do some damage. Okay. Eén vraag heb ik. Hè. Zitten we nog steeds in de Lombard? Ja. Waarom heeft niemand hier een gasmasker? Okay, Brady, we're all set. Let's see what she can do. Jij hebt een hele mooie flare. Jij, ja, mooi. Als het goed is, volgt het ding maar dus. Overal naartoe. Zo, hij heeft goede rem, hè. Ik wil even een crossmotor hebben. Gaat hij er achteruit? Wat gaat hij doen? Ja, hij gaat er achteruit. Hij is wel schattig. Too far, though. Don't get too far. Goliath kan mij toch wel volgen, of niet? Of heeft die jongen daar geen... kan die dat niet? What? You don't think she can keep up? Ja, dat weet ik niet. Ik denk het eigenlijk niet. Vooral niet als ik hier naar beneden cross. Heel hard. Hallo. Tutut. Ik weet niet, maar volgens mij zijn we de Goliath kwijt. Zullen we even naar links gaan? Hier is een duster ding. Let's get this one on the tracks. Oké. Okay. Hallo. Dat was een heavy man. En ik krijg shoulder dead. Tim. Ik kon mijn zin nog niet eens afmaken of wij waren dood. Damn, dat ging snel. Is hier ook een weapon stash? Ja, toch? Lijkt mij. Ja. Ik ga eerst even gauw dingen upgraden, want we hebben heel veel cash namelijk. Oké, dan gaan we dan. Poging nummer 2 naar de dusters toe.
Ik heb geüpgraded dat ik sneller reload, meer damage kan verduren zeg maar, voordat we doodgaan enzovoort. Dus hopelijk helpt dat. We gaan nu in ieder geval volgens deze kant op. Ik heb geen idee waar de Goliath... Oh, die is hier voor mij. Nee, maar mijn. Hallo. Die bestaat. Hij killt allerlei dingen waarvan ik dus ook gewoon punten krijg. Dat is geweldig. Want hij heeft die Armored Control neergeschoten. Die Armored Control Car of wat het ook was. En... Ik ga eroverheen. Oké, we zijn nog niet gespot. We zijn bijna gespot. Oké, ik zit hier fijn en lekker. Hallo meneer. Ik zat hier fijn en lekker. Fuck jou. Door onderdoor. Waar ben jij? Maar in ieder geval, ik kreeg er dus punten van. Dus dat is wel chill. Dit ding moeten we kapot maken, want daar komen dus vliegtuigen. Oké, fijn. Wat doe jij aan de grond, drone? Je houdt op vliegen. Oh, wat? Oh, oh. Ja. Ik ga eerst even dit kapot maken. Of hacken, beter gezegd. Wacht, gaan we dit dan gebruiken tegen de KPA? Wat is de bedoeling? Hoe moest je die dingen toch destroyen? Oké. Dus hacken en dan vervolgens gaan ze vanzelf kapot. Helemaal prima. Wil dat lampje even weggaan? Nou, ik ga daarheen waar het lampje niet is, zeg maar. Uh-oh. Dat is niet echt fijn nieuws voor mij, hè? Dat het systeem niet meer gelijk werkt ofzo. Oké, dat is 70 meter die kant op. Gaan we die kant op. Rennen, rennen, rennen. Hier mijn radio. Daar is niet de radio. We gaan die steen tegen hem pakken dan voor. Dat was niet raak. Dat was gewoon totaal niet raak. Wat is dit? Oeh. Ik gewoon even casual gaan hacken. Terwijl we beschoten worden voor ammo en andere shit. En cash. Ik kan, auw. Als meneer Goliath ook nog even wat kan doen, dat zou best fijn zijn. Zal gewaardeerd worden. Klein beetje maar ook. Auw. Even healen. Wat? Kom hier naartoe, jongen. Goliath. Kiekeboe. Oh, dat moet zeer doen, jongen. Een knife in je oog. Dat lijkt me nog niet echt aan te raden. Oh, heb je meer. Ik heb geen healing dingen meer. Au, we gaan dood. Ik weet niet of hij nou een granaat vast had al. We gaan in ieder geval even naar boven. Ik ga even dit activeren. Hopelijk flikkert dat op die heavy meneer. Dat flikkerde op de heavy meneer. Dat werkte gewoon. Dat werkte echt gewoon. Oh. Uitkijken voor de barrels. Oké, dit weer even hacken. En dan gaat het vanzelf dus kapot als het goed is. Dus gaan we snel wegrennen en op naar het volgende doel. Ging je gelijk ook even naar boven trouwens. Oh nee, dat is naar beneden. Ah, hier beneden. Sneaky mofo's. Medkits, ammo en de rest. Great. Fucking great. What is with this thing? Sorry, lost functionality for a second. We're good to go. Dat is echt geen positief nieuws, hè. Met elke explosie gaat dat ding kapot. Dat is dan niet fijn om te horen voor mij. Oké, we gaan hier even naar binnen. Die dingen moet je namelijk ontdekken, anders kun je er niet naartoe fast travelen. Dat is het probleem. Ik moet zeggen, de lag is hier wel echt extreem trouwens, joh. Ik ga bijna dood. Ik heb één heal ding. Nou heb ik niks meer. Wat is dit trouwens? Dit is een... Daar kan ik niet wegkrijgen. Maar dit is een strike point. Oh, hallo. Aangenaam.
Help. Kutzooi. Dan moet van een andere kant. God damn it. Rennen. Oké, eens even kijken. Oh god. Jezus Christus, jongen. Dit is echt gewoon te erg. Ben ik serieus? Oké, hier hebben we een. Oh, Jesus Christ. Hallo, meneer, mijn stukje. We even doodgaan. Waar de fuck is die man heen? Oh, hij is dood, denk ik. Oh. Een fucking kut drone. Dank u. Alright, hack tool. Ik klim op niks. Het gaat niet altijd even goed in deze game. Laten we het daar maar op houden. We gaan even dat slot eraf schieten. Mijn idee is... Kan ik gewoon met een pneumatic pistol... Oh nee, kan ik dat slot er niet afschieten? Maar... Dat kunnen wij wel. Want dit is natuurlijk een ander ding dan de SMG. Ik neem aan dat je dat door had. Als ik dit overneem... Dan... Kan ik ervoor zorgen... Dat ik even weer medkits heb een aardje. Die kan ik gewoon kopen natuurlijk. Dat zijn gewoon consumables. Neem aan dat je daar overheen kunt klimmen normaal of zo. Dat dat de bedoeling is. Wij moeten even de stroom zien te fixen. Die gaat deze kant op. En dan... gaan we dat even kapot schieten. Dit omzetten als dat wil. Het lijkt erop dat het niet wil. Of dat is nu al geactiveerd. Ik heb er god geen idee. Nope. Waar laat die andere kabel naartoe dan? Er is geen andere kabel. Het is alleen met dat ding. Oh, wacht. Oké, we moeten met de crossmotor hier naar boven om stroom aan te geven. Waarschijnlijk. Op het dak. Het zal niet de eerste keer zijn hoor. Dat zo'n gecompliceerd systeem is. Yep. Oké, dus we moeten die crossmotor hebben die beneden staat. Die naar boven rijden, daarop poweren. En als we dat gedaan hebben... Ik ga niet naar beneden springen. Hier overheen klimmen als dat wil. Dat wil niet. You're fucking serious. Ik kan hier wel afspringen, denk ik. Ja, mooi. Maar dan hebben we dit de ding ook even overgenomen. Het gaat echt niet zoals gepland. En het is echt belachelijk laggy. Dat is echt kut. Dat is echt gewoon kut. En ik kan er helemaal niks aan doen. Ik vraag me alleen af hoe we die crossmode boven gaan krijgen. Daar had ik nou niet echt over nagedacht. Oh jawel, ik weet het wel. Kalm, crossmotor. Zo, via hier kunnen we naar boven. Dan naar links. Ik zei naar links. En hoe ook. Dan naar boven. Het is wel fijn dat de game je af en toe hints geeft, zeg maar, van waar je naartoe moet. Met van die kleine teken dingen. Ik heb dit ook al een beetje geleerd. Je moet gewoon de rem ingedrukt houden en R2. Dus L2 en R2. Het doet echt helemaal niks. Je motor die ref niet eens. Maar de game vindt het goed en je krijgt dan power. Dat is natuurlijk het belangrijkste. Dus gaan we weer naar beneden. Hop, hop. Helemaal perfect. Afstappen. Wow. Vliegen we even gezellig naar voren voor onbekende reden. Dan kunnen we dit omzetten. En dan zijn we klaar. Blijkbaar. Gezien het aantal freezes in de arke. Denk ik dat de game aan het... save is of zo? Nee, toch niet. Ja, hij was wel end 7. Maar nu moeten we nog op dit knopje gaan. Oh, en dan lopen we opeens naar links toe. Waarom weet ik ook niet, maar we lopen naar links toe. Het zal wel. Dat, ja. Ik heb er gewoon geen woorden voor eigenlijk wat er allemaal gebeurde. Het ging gewoon niet lekker. Maar ja, dan sluit ik hierbij ook de part af. Dan gaan we die andere 3 dusters in de volgende part doen. Ik hoop dat je het leuk vond. Als je het leuk vond, vergeet niet even te liken. En dan zie ik je weer in de volgende video. Laters!